un tópico que frecuentemente trae atención de media del tópico de taxi pirata. Este es un trend cual lanza cabeza en el último año y cual está recibiendo debido a atención por la autoridad. O Ministério Público tem como tarefa para intervenir em caso onde hecho não classificável de apresentar seu mês. Se apresentar um caso, uma autoridade a concluir que a transportação de turista ou gente desconhecida por meio de um veículo que está cometer sem vergonha de táxi, do hecho classificável para o Ministério Público. O Ministério Público está amplo e compartilha um caso atual na Aruba. Daartegen kan de politie optreden, kan een procesverbaal worden opgemaakt en het OM kan dan een beslissing nemen ten aanzien van de verdere vervolging daarvan. Onlangs is het er ook gebeurd ten aanzien van een persoon die inderdaad een passagier in zijn auto had die verklaarde dat daarvoor betaald werd terwijl de taxichauffeur dus de snorder geen vergunning had. Er is tegen opgetreden. Er is ook een transactie aangeboden aan deze persoon en de auto, die overigens van iemand anders was, is in beslag genomen. Daarna is deze persoon weer een keer aangetroffen, ook weer met de passagier die ook verklaart dat hij vervoerd werd zonder daarvoor in ieder geval te betalen. Dus met betaling en dan zonder vergunning. Ook toen is opgetreden, auto's in beslag genomen en daar is ook een transactie voor aangeboden. Nuestra seguridad comunidad de Aruba y muy especialmente están que ejercer un show de taxi legalmente que pasa legal door tomar contra taxi pirata não. Dit gaat om een overtreding van de bijzondere wetgeving. Er was ook sprake van om hem bijvoorbeeld aan te houden vanwege oplichting. Dat achter wij gewoon niet voor de hand liggend, het was gewoon niet aanwezig. Maar het gaat om bepalingen in, laten we zeggen, meer economische wetgeving. En dan is het zaak om dat via transacties af te doen. En wanneer dat niet wordt betaald, dan kan altijd nog iemand, gewoon om te zorgen dat die betaling plaatsvindt, in hechtenis worden genomen, de vervangende hechtenis. Ministério Público depende enorme de declaração e de verheer te confirmar se verdade transporte ilegal te tomar no lugar. Betekent dat iemand moet worden aangetroffen met een passagier. Die moet verklaren dat er betaald is ook voor de rit. Dat hij zich voordoet als taxichauffeur. Dan is het bewijs niet moeilijk. Maar als de passagier hoogbehelpende volhoudt dat er niet betaald is. En dat het bij spreken gewoon een vriendendienst is of een familiedienst. Ja, dan is het lastig om het bewezen te krijgen. Si la declaración de pasajero no es suficiente, no te queda nada otro para el Ministerio Público observar sospechoso y cuestionar es que aporten alguna información valiosa relacionada con el taxi pirata.